Ik was nog niet expert in planten, nie, maar ik heb gewerkt in een kwekerij. Om te leren heb ik ook een boek gelezen waar verschillende planten voorkomen, die functies van die planten. En hoe die planten kan helpen. Ik heb zelf van die planten geëxperimenteerd. Ons het een team wat werkt in de Baviaanskloof of veldherstelling. Maar voordat hulle veld herstel, gaan ek en die studenten in en gaan collecten onze data om te kijken wat gebeurt als op de grond, wat type erosie van plaats. Dan kijken ons ook wat type planten groeit daar in die omgeving. Als je een dag wil plannen, je weet min of meer wat de planten om terug te zetten in die velden. En als ons die data collecten, dan gaan die data naar Lewinlands toe om herstelling te doen in die Baviaanskloof. Ik heb heel raar gedink, ik zal in die richting een dag uitkomen, maar ik heb die passie voor dat hier. Elke dag als ik leer, hoe meer wil ik weten en meer wil ik weten. Het zal voor mij goed wezen als ik een dag nog meer kan weten in de natuur, want ik heb altijd begeerd was om een dag met de natuur te bewaren te wezen.